wat leuk dat je weer kijkt. Ik ben Hanne en ik ben boswachter. En ik mag je vandaag weer meenemen de natuur in van de wijk Parijs-Culemborg. In de vorige vlog lieten Vincent en ik je zien hoe we de natuur van de uiterwaarden gebracht hebben hier in deze kersverse woonwijk. En daar hoort natuurlijk ook water bij. En zo'n sloot, dat is een heel ecosysteem op zich. Je kent vast wel de libel. Supermooi insect als je het mij vraagt. Maar wist je dat zo'n libel eigenlijk zijn grootste deel van het leven in de sloot onder water afspeelt? Ik ga eens kijken of ik zo'n libellenlarf kan vangen. Wat een juffertjes, al die blauwe... Ja, ze lijken een beetje op libellen, maar het zijn juffertjes. Hier hebben we weer een kikkervisje. Hier wat larven. Ik heb in mijn tuiltje heb ik inmiddels ook allerlei larven en kikkervisjes, stekelbaarsjes gevangen. Oh, daar ging een kikker. Hoorde je hem springen? Razendsnel. Nog eentje. En ze houden zich meteen stil. Hè? Net zaten ze hier luid te kwaken. En ze horen dat er gevaar dreigt. Ik ben dan een mens, maar als er een reiger komt, ja, dan is het hapslik wegkikker. Dus niet zo heel gek. En voor hen is dat natuurlijk precies hetzelfde. Of ik hier nou wandel of een ander dier. Er wordt hier nog volop gebouwd. En wat ik dan bijzonder vind, is dat de natuur toch alweer hier zijn plek heeft gevonden. In die velden met wilde bloemen stikt het van de bijen, van de hommels, insecten. En bij het water en in het water, daar kruipt en zwemt ook alweer van alles. Dat is toch fantastisch hoe de natuur hier alweer zijn plek heeft gevonden. Ah, weer een poolslak. En wat kleinere slakjes. Echt superleuk hoor, zelf je schepnetje meenemen. Je kan een zoekkaart meenemen, want dan kan je er ook nog achter komen wat je nou vangt. Maar het zit hier echt bordenvol leven. En daar sta je eigenlijk helemaal niet bij stil, want je ziet het helemaal niet. Ga er vooral ook lekker zelf op uit, hè. Neem een schepnetje mee en een zoekkaart en een bak om je vondsten in te doen. En ontdek hoe bordenvol leven de sloot in jouw achtertuin zitten. Heerlijke activiteit hoor op zo'n zomersdag, toch?